klein weekend bij de otter. Ik ben nu bij de bever. Nou, als ze zwemmen, dan ze lieken heel bot op elkaar. Maar als ze just, dan is het verschil wat duidelijk, denk ik. De otter is volle slanker en de bever is wat dat betreft vrij lomp. En had zijn lichaamsbouw wel nodig om het hele werk te doen natuurlijk. Ze bouwen een burcht om ervoor te zwaren dat ze een eigen plakje hebben waar ze weer omloeken kennen. Dus wij direct voor zelf dat ze die ingang onder water hebben. Dus als ze voetdoeken willen, maar ze eerst tot water heen. Maar de roofdieren kunnen hun net achterna. Dus op die manier zijn ze veilig. De meeste mensen denken wel van, dat ze echt vlees en vis eten. Ja, krijg als de otter, maar dat doen ze absoluut niet. Nee, ze zijn echt een vegetariërs. Mensen die dus helemaal geen vlees eten. Er zijn een prettig verschil tussen de bever en de otter. Maar wat wel een inkomst is tussen die twee, is dat ze beiden het verlien uitstaan winnen. Maar 30 jaar waarom gaan ze de bever uitzetten in Nederland. Wat te verzwagen dat ze dus in Nederland weer uitbreiden. En ze nu en dan in Friesland kerst ik eens in komen.